Win it vital. Size another fucking boy production. Yellow moon is the no fucking wala no. No ba vis kan gaka fucking nadi set. Ik say no yellow moon da no kari. As we the best no. Any fucking rap game no. Yellow moon da fucking better lay low. Size as if veil no. Okay, this is another GOG production. Ha, okay, as waar die veil af. We zijn veil als MV. Ja, ons regelt is kudde. Ja, ons van die town. Okay, die plek is dan is maar die town. Ja, nee, ons kolonneer die uptown. En we zijn veil, ja. Oké, die is onze hoed. Ons regel hele ding. Waar was nou trap? Die ouwens moet salute. Die is dan die hoed. Ouwens hulle moet afsteen. Van die is die beste rapper team. Man. Ik say dat no way low. Die is dan die beste rappers en die fucking veil. No is die man, no waar die flow klinken bro. Ik say jelle beter lay blow yo. Ik say dan oh no, die man no waar die zo. As onze tijd, jelle rappers is dan nou fake. Jelle moet nou besluit, wie is great. Van hoe komt die is meer nou en die mensen tijd. So jelle moet besluiten, jelle moet die game zijn tijd. Ik say no straight voor die rappers nou. Wat het fucking cool, dan no fucking hulle naten nou van dit is die man no waar die flow. Hoort like dan no flow. Ik say jelle lay low is die man no waar dan no net zo'n flow. En die game is echt geblest, ja, gewoon in mij geblest. Wanneer jullie rap game braad, ik kan dan nou eens daar. Je kan nou net gaan vragen, oké mijn braad, team is dan die beste, ja. Die beste rapper en die game is dan nou ik kan dan team en zie die beste is dan werk. Vast op het trek, die rappers moet mij nou respect. Van die is team en gaan die zeven, hier is dat is ik. Oh no, dat is weer dan ons wat zo flow van die uptown. Ik zeg dan jullie fucking moeilijk dan ook wala nou. Dat is ons waar die sound aan drop. Rappers maken wie befok, van is dan ook ons wat dan fucking top is. Ja, nee, al die ouwens moet dan vrede rust. Van hoe kom ons hier nou voor team en een kom dus. Dan maak ons hele same time bewust dat ons die beste is. Oké, so dan kan ons mee bra. Als ik op die beat klim van hoe kom ons is die beste rappers waar je komt die stem. En ons van die show, ons van die hele game. Ons van die hele show, so jelle moet naar ons aan douw. So maak ons weer een squad. Dan kan je dan wel zeggen buiten lopen praat. Douw dit van ons bra. Je gaat naar die van ons praat van ons van de show. Ik zeg you know, die is die man en man no. Ja, krijg het ook in je brain free. Is dan ook die beste rappers fucking in die game. Jelle blij dan strijd. Is dan niet veel brie. Size. Nou eerst. Maar